Een duel in het rechter rijtje. Nummer 13, Excelsior Maassluis tegen nummer 16, Jong Volendam. Beide de punten nodig in de strijd tegen degradatie. Eerste kans is voor Jong Volendam. Dat wordt teniet gedaan door Kleiweg, die de hoekschop weggeeft. Urbanus namens de thuisploeg. Zoekt de diepte. Wat doet doelman Van Oevelen daar? En in ieder geval uitglijden. En Bram Bellekes maakt het buitenkantje knap af. Maar die keeper van Jong Volendam, die zit hier op schaatsen. Gaat op zijn wielen en Bellekes met de omhaal. Na een klein kwartier de 1-0 voor Excelsior Maassluis. Dat de hoekschop mag nemen. Opnieuw Wennekes en daar is Urbanus. 42e minuut. 2-0 voor Excelsior Maassluis dat ook de punten goed kan gebruiken. Om weg te blijven bij vooral die PD-plekken. Rechtstreekse degradatie hoeven ze zich in Maassluis niet druk om te maken. Maar die PD-plekken. Nazi namens Jong Volendam probeert het van afstand. Bal van richting veranderd. Excelsior is nog niet binnen. Opnieuw Nazi. Via Marizan. De goede actie en de goal is van Jivairo Riet. De linksback, notabene, die daar zomaar opduikt in de 16 van Excelsior Maassluis. Op slag van rust. Jong Volendam terug in de wedstrijd, zoals ze dat dan zo mooi zeggen. Ringelberg. Goed gecombineerd. Aanval weer van Excelsior Maassluis. Daar is Langendijk. Van Oevelen lost. En de tweede van Bram Bellekes. En daar is hij blij mee. Was lang geblesseerd. Het is ook pas de vierde doelpunt van het seizoen. En hij zoekt een danspartner. En die heeft hij gevonden. Van Oevelen zag er niet lekker uit bij die eerste goal. En dit is toch ook wel weer een foutje van de doelman van Jong Volendam. Dat een strafschop claimt voor Hens. Niet gehonoreerd door de arbitrage. Abdella. Tim Walen. En daar is Wouter. En daar is de 3-2. Kwartiertje naar rust. Mooie combinatie van Volendam. Door het hart van de Maassluizer defensie. En Tyrell Wouter rond het beheerstaf. En dan doet Excelsior zijn uiterste best om Volendam verder terug te helpen in de wedstrijd. Maar het loopt allemaal net goed af voor de thuisploeg. Abbas vindt daar weer die Ringelberg aan de buitenkant. Vlot gecombineerd door de thuisploeg. Daar is Mostak, daar is Wennekes en daar is de 4-2. Bram Wennekes gaat het vieren met iemand buiten het veld. Hij vergeet de bal, die mag hij meenemen naar huis, want hij heeft een hat-trick gemaakt. Maar de hat-trick van Bram Wennekes bezorgt Excelsior Maassluis de belangrijke drie punten. 4-2 tegen Jong Volendam.